Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de Colossale. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, misschien heb je het meegekregen dat ik onlangs verscheen in een televisieaflevering van een programma. Het heet Date on Stage. Ik weet niet of ik het mag noemen, maar bij deze ik zeg gewoon toch Date on Stage. We hoeven het niet te veel te hebben over hoe het met mij gegaan is sindsdien. Nou ja, goed, dat zal ongetwijfeld wel komen. Maar er is een andere leuke verrassing. Er was namelijk een vriend van mij aanwezig. Die zat echt op de eerste rij en die is volop in beeld gekomen. En ik dacht, weet je, het is leuk om deze man dan ook een keer bij mijn eigen talkshow uit te nodigen. Zodat we ook kennis kunnen maken met wie was dan die man die zo prominent in beeld kwam. En ik heb ook begrepen dat hij nadat mensen de aflevering hadden bekeken, heel veel fanmail heeft gekregen van, hé, wat deed je daar? Dus we gaan het horen van hem. Dirceu da Silva. Het was het, hè? Ja, Dirceu da Silva. Ja, deze man heeft echt geoefend erop. Dirceu. Het is een hele mooie naam en het is ook een verhaal, toch? Waarom je die naam hebt gekregen, zo? Ja, nou, het verhaal erachter is in 78, hè, mijn geboortejaar. Toen was de wereldkampioenschap voetbal. En mijn vader die had een aantal favorieten, maar voornamelijk Brazilië en Nederland. Want dat waren de enige twee landen waar hij buiten Kaapverdië was geweest, waar wij vandaan komen. En Brazilië deed het heel goed en die speelde om de derde, vierde plaats tegen Italië. En het winnende doelpunt werd gescoord door een speler genaamd Dirceu Gomes. En net zoals vele vaders dacht hij van, ik ga mijn zoon vernoemen naar een Braziliaanse voetbalheld of naar een voetbalheld. Waarschijnlijk dacht hij van, nou weet je wat, als ik hem naam van een voetballer geef, gaat hij zelf ook wel een hele goede voetballer worden. Maar helaas, voetbal is niet mijn ding. Maar Dirceu was dus de naam die ik heb gekregen, vernoemd naar die voetballer. En ik ben aan de ene kant heel blij mee met die naam, hè, want het is niet een naam die je vaak hoort. Maar aan de andere kant, mijn hele leven, mensen hebben zoveel moeite met het uitspreken van mijn naam. Ja. Vooral als ze het zien geschreven staan. Dan op de basisschool noemden ze me Dirceu. Dirceu, weet je, ik weet niet waar dat vandaan komt. Wow, Dirceu, het is D-I-R-C-E-U. Sommige mensen maakten de Dirceu van, die gingen die C automatisch. Dirceu. Hey, Dirceu. En op een gegeven moment, waar ik ben opgegroeid in Oude Noorden hier in Rotterdam, iemand die zag het staan, maar die keek heel snel en die keek weer en die zei, hey Duracell. En toen... Jeetje. En alle mensen eromheen gingen daar gewoon niet mee. Gewoon, oh ja, Duracell. Was dat ook een Rotterdammer die echt zo van, Duracell, joh. Echt Rotterdammers, joh. Dat was echt bizar. Doe maar lekker normaal, we kunnen je naam niet uitspreken, we maken er gewoon Duracell van. Hou op. En het grappige is dus dat ik ook dus daardoor verschillende bijnamen heb gehad door mijn jaren heen. Van gewoon gewoon afkorting, gewoon die. Maar ook op een gegeven moment op de middelbare school Zeus. Ik weet niet waar dat vandaan komt, maar er waren dus een paar vrienden, eentje begon met Zeus. Oh, ik weet wel hoe dat komt trouwens. Nee, we waren met school gaan zwemmen. En we gingen doen wie het langst onder water, je weet boys altijd elkaar uitdagen en dergelijke. En we deden wie kan het langst onder water zwemmen. En dat had ik gewonnen. En dus die guy zei, ja, je bent net als die zee van de god, Zeus. En hij zo, volgens mij heet hij geen Zeus. Poseidon, toch? Poseidon, inderdaad. En hij zegt Zeus. En iedereen, ja, Zeus. Dus Zeus is een tijdje gebleven, terwijl het klopte helemaal niet met wat hij in gedachten had. Wow. Dus, en toen ik heb een hele lange tijd in een callcenter gewerkt. En dan merkte ik in het begin van, als ik zei, ja, hallo, dan bleven mensen van, hoe, wie, wat? Dus toen heb ik mijn naam een paar keer veranderd. Ik heb verschillende namen aangenomen, want dat was beter voor mijn sales. Als ik belde en ik stelde mezelf voor als bijvoorbeeld Patrick Sluis, en dat is heel grappig, want Patrick is mijn schoonbroer, dan ging het veel beter. Want Patrick is dan wat meer Europees of zo? Ja, dat is gewoon, het klinkt wat makkelijker. Patrick, en toen ben ik vanuit Jansen, zeg maar. Ja, en toen vanuit daar David.
Toen was David mijn naam. En ik heb ook heel lang heel veel mensen die ik nog steeds ken via LinkedIn. Hey David, want dat was gewoon makkelijker. Okay. Het grappige is, want volgens mij is de naam David, misschien wel iets anders als David. Volgens mij komt die naam best wel veel voor op Café ook, hè? Op zich wel, inderdaad als David meer. David. Een van mijn beste vrienden heet David trouwens. Maar ik merkte dat dat veel makkelijker was voor mensen om uit te spreken. Ja, dus ik heb heel lang zeg maar een soort van meerdere identiteiten gehad. En het grappige is, op een gegeven moment kom je op je leeftijd, dat ga je steeds meer jezelf accepteren. Dan zeg je van nee, wacht even, dit is my given name, Dirceu. Ik vind het een mooie naam. En dat ga ik ook voortaan op die manier naar buiten brengen. Zeker. We hadden laatst iemand te gast hier, Otwin Vlieri, en die vertelde over zijn 5 O's programma. En die vertelde dat een van die O's staat voor onderscheiden. Nou, met zo'n naam als Dirceu ben je sowieso al onderscheidend. Want ik moet zeggen, er is maar 1 Dirceu die ik ken, dat ben jij. En je doet ook nog eens mooi werk, waardoor 1 en 1 is natuurlijk 2, of misschien in jouw geval zelfs 3. Ja. Want daarover gesproken, wat doe je op dit moment? Momenteel, ik doe veel verschillende dingen. Maar hetgene waar ik het meest gepassioneerd over ben, is spreken voor groepen. Dat vind ik zo leuk om te doen. En zeker ook als je kijkt een beetje naar mijn achtergrond, waar ik vandaan kom. En nu dat ik dit doe, is een complete contrast zeg maar, met elkaar. En elke keer ook als ik voor een groep sta, en of het nou een training is, of een lezing, of ik ben gewoon host. Ik geniet ervan. Ik krijg echt energie. Het is, zeker als je mensen helpt of met dergelijke. Met trainingen op scholen. Nou, we hebben samen een aantal trainingen mogen doen. En een hele interessante leeftijdscategorie. Weet je als geen ander. Maar het feit dat je soms achteraf, een paar maanden, een paar jaar, soms feedback krijgt van mensen van, oh, ik zag jou toen daar en daar. Ja, was superleuk, was super inspirerend. Ik krijg daar, het is een heel bevredigend gevoel. Ik kan het niet anders uitleggen. Het is, nee, je bent maar ja, in jouw geval is dat natuurlijk nog redelijk bescheiden, want je hebt ook een prijs, of volgens mij meerdere keren zelfs, in de wacht gesleept, waar maar weinig sprekers van kunnen spreken, letterlijk. Ja, ik ben 3 keer Nederlands kampioen spreken in het openbaar. Ik heb ook meegedaan op de Europese competitie, ben ik als nummer 2 binnengekomen. Heel leuk. En ik heb ook een doel voor mezelf om ooit wereldkampioen te worden. Dat staat gewoon op mijn bucketlist en daar werken we naartoe. En ik heb het idee, vroeger had ik zoiets van, zeiden mensen van, ja, waar wil je eindigen? En toen had ik zoiets van, ja, daar wil ik eindigen, toch? Wereldkampioenschap is gewoon, er is niks boven dat. Ja. En de laatste tijd heb ik steeds meer het gevoel, die reis er naartoe maak van, mocht ik ooit het geluk hebben om daar te komen, weet je, dan is dat volgens mij pas het begin. Daar eindigt het niet, daar gaat het juist beginnen. Nou, omdat er allemaal deuren open gaan of zo? Omdat de deuren open gaan, maar omdat ik dan iets heb bereikt waarvan ik kan zeggen van oké, nu ben ik klaar voor de next level. En wat dat dan ook is, weet ik universe. Hey, we gaan naar de maan, joh. I don't know. Ik weet niet wat het is, maar vroeger had ik echt het gevoel van oké, dat is mijn einddoel. En nu heb ik het gevoel van nee, als ik daar terecht kom, mocht ik daar ooit terechtkomen, volgens mij is dat pas het begin van iets nieuws. Dan ga je bij iets nieuws doen, ja. En hoe word je kampioen? Want je moet dan meedoen volgens mij met de Toastmasters, dacht ik? In dit geval is het de wedstrijden georganiseerd vanuit Toastmasters. Zij zijn ook wereldwijd de grootste organisatie op het gebied van public speaking. En zij organiseren dus, elk jaar organiseren zij wedstrijden. Het begint heel klein op clubniveau, want je hebt verschillende clubs over de wereld heen. En dan doe je dan mee aan zo'n wedstrijd en dan heb je een jury. Je geeft een speech en dan word je beoordeeld op verschillende punten. Hè. Dan gaan ze echt kijken van oké, hoe zit het met je structuur? Wat voor boodschap zat er nou in je speech? Hoe is je interactie met het publiek? Allemaal dat is echt een hele lijst. En dan krijg je dus punten en meerdere juryleden. En dan gaan ze alles bij elkaar optellen en degene met de meeste punten, die wint dan. Ja. En op het moment dat je een wedstrijd wint, mag je door naar het volgende niveau. Dus dat begint op club en dan is iets groter, is zeg maar meer stedelijk. En dan daarboven heb je dan weer regionaal en dan daarboven weer heb je gewoon praktisch landelijk. En we hebben toevallig afgelopen weekend, een wedstrijd gehad op districtniveau. En dat is zeg maar de hele Benelux samen. Dus dat was in Egmond aan Zee. Super toffe conferentie met wedstrijd. En als je zodoende doorgaat, kan je uiteindelijk komen op wereldniveau. En dan kan je jezelf dus de beste spreker van de wereld noemen, of wereldkampioen. Dat is wel een mooi ding. Is een mooi ding. En als jij dan vernoemd bent naar een, ik weet niet of hij uiteindelijk wereldkampioen geworden is, maar in ieder geval, als jij de wereld zeg maar gaat veroveren als sprekerskampioen en je ook nog eens de relatie naar die voetballer van destijds kan leggen, dan denk ik dat je daar dan ook een heel mooi verhaal hebt van hey, het begon met een droom, mijn vader wilde een kampioen in huis en die heeft hij nu gekregen, zeg maar, dat idee. Klinkt wel mooi, toch? Klinkt wel, nou je het zegt inderdaad, ik heb er nooit op die manier naar gekeken. Ja.
En we zijn wel competitief, weet je, binnen ons gezin. Dus we houden er wel van om dingen te presteren en ook dat het zeg maar toonbaar is. Ja. Dus dat vind ik eigenlijk wel een hele goeie. Ja, het komt nu ter plekke, maar ik zweer het komt echt net binnen. Ik dacht van, dat zal wel een mooi verhaal zijn. Zo. Maar ja, dus dat spreken, dat zit er nog in, daar ben je nog mee bezig en dergelijke. Nou ja, je zei je doet ook andere projecten. Ik weet niet of je daar wat over wil vertellen, maar... Nou ja, hoe zou ik het zeggen? Ik heb de neiging om heel erg met verschillende dingen bezig te houden. Om vanuit verschillende plekken die stimulatie te krijgen. Dus inderdaad, het spreken, trainen is een belangrijk onderdeel. Ik ben nu bezig met een soort van online academy ook aan het bouwen. Wat ook voornamelijk gericht is op dat. Maar nu, in de toekomst, veel breder gericht op persoonlijke ontwikkeling. Ik denk dat dat een heel belangrijk onderdeel is in de levens van velen. Daar weet je ook alles van. Daarnaast ook totaal wat anders, veel bezig met bijvoorbeeld traden. En sinds kort zijn mijn vrouw en ik aan het kijken over vastgoed en dergelijke, om daar ook iets in te gaan doen. Dus dan heb je verschillende gebieden. Dat is één, wat ik zeg, ik hou ervan om met verschillende dingen bezig te zijn. Ja. Maar het is ook een beetje noodzaak, zeg maar. Tijdens corona heb ik geleerd van, als je focust alleen op één ding, ben je heel erg gevoelig. En mijn hele businessmodel tijdens de corona ging echt zo... Dus ik moest mezelf op een gegeven moment meer... Alleen maar annuleringen kwamen zo. Ik weet niet, tijd de ene nieuw naar de andere, ja toch? Zo, dan heb je van een hele volle agenda in één keer zo... ik heb tijd, wat zal ik eens gaan doen? Even een nieuwe hobby zoeken of zo. Dat was... En toen dacht ik van, weet je moet inderdaad wel... Het kan geen kwaad om meerdere dingen te doen. Zodat je niet zo gevoelig bent voor dat soort veranderingen. Ja, precies, ja. En ook leuk dat je het met je vrouw samen doet. Dus we hebben elkaar leren kennen op werk. En dat is echt een heel grappig verhaal. Ik vertelde al, ik werkte in een callcenter. Mag ik een beetje afhaken van... Bij al meer. Het moet ook leuk van hun zijn, toch? Ik werkte dus in een callcenter. En op een gegeven moment was ik teamleider geworden. En er komt op een gegeven moment elke keer komen nieuwe ladingen binnen, zeg maar. Het callcenter is een hele grote doorvoer, er komen nieuwe ladingen. Ja. En op een gegeven moment was ik daar en ik zie een dame zitten waarvan ik dacht van, zij is best wel leuk zo. Maar ja, niks aan de hand. En ze had dus ook elke keer, weet je, dan liep ik langs, alles goed, lukt het een beetje, heb je hulp ergens bij nodig op die manier? Ja, nee, gaat prima, dat en dat. En dan had ze altijd een zak met dropjes, kattendropjes op haar bureau. En dan zei als je wil kan je pakken hoor. Dan ging ik af en toe, dan ging ik een rondje lopen, ging ik mensen helpen en dan kwam ik weer terug. Een snoepje. Ik zie zo voor me. Hey, je moet bellen, wacht even. Ja, wacht even. Aan de slag, dit en dat, hulp. En het grappige is, ik kwam er dus later achter dat ze helemaal niet voor kattendropjes hield, maar dat ze die kocht voor mij. Bizar hè? Hoe dan? Dus ze had al een oogje op je bedoel. Nou, er was een soort van vibe tussen ons, dat was duidelijk. En ik had op een gegeven moment, mijn beste vriendin werkte ook bij de callcenter. Dus ik had haar gevraagd van, joh, kan je me helpen? Want als ik, weet je, we gingen altijd na werk met een groepje collega's, gingen we altijd naar een bar. Dat bestaat tegenwoordig niet meer, maar dat heette toen de tijd Cubus. Dat zat op de Westkruiskade. En dan gingen we altijd, dus ik zei tegen mijn beste vriendin van, vraag of zij mee wilt. Weet je, dan... Dus mijn beste vriendin zo van... Ja, nee, het is gewoon misschien gezellig. Ze zei, vraag hem mee. Ze zei, oké, is goed. Dus oké, vraag hem mee. Ga gewoon gechilled, een beetje poelen en tafelvoetballen en drankjes doen en noem maar wat op. Ja. En toen op een gegeven moment, het contact werd steeds meer, steeds praten en ook buiten werktijd elkaar omzien. En het ging heel snel, want in december kwam zij bij ons werken. En onze officiële datum is februari, zeg maar, onze anniversary. Dus, en dan ergens in januari had ik haar meegenomen naar de verjaardag van een van mijn beste vrienden. En toen kwam Valentijn al, maar officieel hadden we misschien 2 of 3 dates gehad. En Valentijn komt eraan, dus ik dacht, wat ga ik doen? Want aan de ene kant kan zeggen van, is het te snel, weet je, om Valentijn samen te vieren. Aan de andere kant dacht ik van... Ja, ik vind het wel echt leuk, weet je. Ik wil er gewoon vol in gaan, dus ik zat een beetje met dilemma. Wat doe ik? Doe ik iets kleins, misschien een kaartje, of ga ik all in? Zal het haar afschrikken als ik all in ga? En ik dacht, weet je wat, fuck, ik ga gewoon all in. Hier komt ie. Haar beste vriendin werkte ook bij ons. Het is echt zo'n bedrijf, weet je, van, zoeken jullie nog mensen? Ja, ik ken mensen, dat is zo'n bedrijf. Dus haar beste vriendin werkte ook daar, mijn beste vriendin werkte. Haar beste vriendin, ik zeg tegen haar beste vriendin van, joh, ik wil Rachel verrassen met Valentijn. Kan je me daarbij helpen?
oh ja, gaat ze echt leuk vinden, gaat ze echt leuk vinden. Wat heb je gedacht? Ik zeg, nou, ik begrijp, je hebt de sleutel van haar huis. Hè? Jullie hebben elkaar een sleutel en dan wonen ook bij elkaar in de business. Ja. Ik zeg, ik wil haar huis versieren. Weet je? Oh, leuk, gaat ze echt leuk vinden. Ja, is goed. Dus ik was naar zo'n winkeltje gegaan op de Koopgoot. Ik heb alles gekocht wat rood was. Rode hartjes, rode bloemen, rode kaarsjes, noem maar op. Toen ben ik daar naartoe gegaan. Alles rood gewoon. Alles rood. Valentijn toch. Een beetje overdreven. Maar we waren nog jong ook, hè. We waren jong. Dus heel de huis zo versierd, zo kaarsjes, ballonnen, noem maar op. Alles was helemaal rood. En dan had ze zo'n de tussendeur dicht. Daarnaast had ik bloemen naar haar school laten sturen. Ze zat toen op de Albeda College. Dus ik had bloemen naar haar school laten sturen. En ik had gereserveerd bij 7 of 8 restaurants, als ik me niet vergis. En dan denk je, hoezo bij 7 of 8 restaurants? Dit was mijn plan. Mijn plan was, ik haal haar op school eerst. En dan zeg ik, hey, zullen we ergens gaan eten? En dan zou ze zeggen, ja, is goed, kom, gaan we ergens eten. En dan zou ik zeggen van, waar heb je trek in? En als zij zou zeggen van, oh, ik heb wel trek in Chinees, zou ik zeggen, oh, dat is toevallig, ik heb gereserveerd bij een Chinees restaurant. Zou ze zeggen, ik heb trek in Japans, oh, dat is toevallig, want ik had gewoon bij 7 verschillende restaurants. Ik wilde, dus... This sounds like a man with a plan. Dat was echt een plan. Dus ik daar naar school toe, kwam ze naar buiten met die bos bloemen die ze had ontvangen. En ik zeg tegen haar van, ja, wat eten, bla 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 bla. Ik zeg, waar heb je trek in? En ik was voorbereid op alles, maar het antwoord wat ze gaf, vond ik eigenlijk nog het beste antwoord. Ze zegt van, nou, weet je wat? Waarom blijven we niet gewoon thuis en bestellen we gewoon wat eten, gaan we gewoon lekker bij mij thuis chillen. Dus alle... En ik dacht, komt eigenlijk goed uit. Want één ding wat ik nog niet had opgelost is, hoe krijg ik haar thuis, zeg maar, voordat we uit eten gaan, zodat ze kan zien wat ik allemaal heb gedaan. En ik dacht, misschien omkleden of zo. En zij zei, nee, weet je wat, kom. Ik zei, oh, oké. Had ik niet aan gedacht, works out. We komen daar aan en ze doet de deur open en ze ziet dat helemaal zo versierd. En ik had onderweg daar naartoe had ik ge-sms'd naar haar beste vriendin van, we zijn onderweg, kan je de kaarsjes aansteken, zeg maar. Want dat had ik niet van tevoren gedaan. Want, Dus. En sms ook nog, echt in die tijd, hè? Echt in die tijd, sms nog. Dus die had dat gedaan en we komen binnen en ze kijkt en ze, oh my god. Helemaal, weet je, ze was onder de indruk. En dat was ook eigenlijk de plek waar ze, want ik zei wel dat er misschien officieel één of 2 dates, ik weet het eigenlijk niet precies meer, 1 date volgens mij daarvoor gehad, officieel. En dat was ook het moment dat zij mij, zeg maar, een soort van, echt gewoon zoiets had van, oké, yeah, we go together now. You're it, zeg maar. This is it. Dus ja, al met al, super leuke ervaring. Zo ja. En, leuk verhaal, eigenlijk had jij moeten meedoen, man, aan daten. Jij zou daar moeten zitten om te zeggen, jongens, dit is how we do it, dit is how it's done. Ja, dat advies. Nou ja, kijk, we zijn nu inmiddels 25 jaar verder en we zijn nog steeds samen, dus het heeft gewerkt. En, maar jullie chemistry was volgens mij al dan daar dan, want als je 25 jaar lang samen bent, en natuurlijk kan me best voorstellen dat het up en down is hier en daar, maar die chemistry is dan zo sterk, want daar blijf je telkens op terugvallen, lijkt me. Zo ervaar ik dat wel, ja. Zo ervaar ik dat wel. Absoluut. Ja. En dat, die Katja snoepjes en zo, dus onbewust staat daar dan ook iets van, hey, I'm feeling this guy. Misschien nog niet daar, maar wel, ik voel je genoeg om snoepjes voor je te willen brengen. Tot op de dag van vandaag ontkent ze het nog steeds. Ze zei, nee, was niet... Maar je hebt het zelf gezegd dat je ze niet lekker vond en dat je zoiets had. Je zei ja, maar nee. En ik zeg altijd, ja, je zeg ook tegen die kids, jullie moeder ging mij verleiden met kattendropjes. Met kattendropjes. En ze zei, nee, was niet zo. Maar... Om welke reden eigenlijk? Ben je daarachter waarom drukt ze dat een beetje weg? Oh nee, dat is gewoon, ik denk gewoon een grappen maken met elkaar. De reden dat ik die vraag stel, ik merk dat wanneer je met een dame bezig bent en je benoemt iets waarvan je eigenlijk wilt zeggen van volgens mij vond je me daar al leuk. En dat is niet eens omdat je dan denkt van ik wil zien hoe geweldig ik ben, maar meer van volgens mij was die connectie, daar heb ik je goed gevoeld, ja of nee. En dan merk ik dat vrouwen dan het wat lastiger vinden om gewoon te zeggen ja inderdaad, ik vond je toen al leuk. Misschien omdat ze bang zijn dat ze dan te gretig lijken of iets dergelijks, I don't know, maar ik merk wel dat ze daar een beetje... Ik weet niet of het gretig is, kan ook een gevoel van kwetsbaarheid zijn. En wat ik merk om me heen, niet alleen bij mijn vrouw, ik heb een aantal dochters en andere dames om me heen, is dat gevoel van kwetsbaarheid tonen kan soms tegen je gebruikt worden. Dat is wel een beetje de maatschappij waarin we allemaal zijn opgegroeid. En
het gebeurt te vaak. Hè, dat er misbruik wordt gemaakt van die kwetsbaarheid. Dus ik merk dat mensen, en in dit geval hebben we het over vrouwen, maar ik denk dat mannen dat ook wel hebben, misschien met mindere mate, niet zo snel een kwetsbaarheid willen laten zien. Terwijl ik denk juist dat dat een heel belangrijk onderdeel is om een relatie goed te kunnen laten verlopen. Ja. Maar ja, het is soms... Ik kan me er wel wat bij voorstellen als je het zo zegt. Ja. Dat, die kwetsbaarheid doet iets. En ja, ik denk dat ik het andersom misschien ook wel heb. Hoe heb jij dat voor jezelf? Of lukt het jou om daar wat kwetsbaarder in te kunnen zijn? Nu wel. Het heeft heel lang geduurd, maar dat is een generatieding ook. We zijn opgegroeid in een maatschappij waarin werd gezegd, ja, als man dan moet je altijd tof zijn en weet je, nooit je zwakke kant laten zien en geen emoties, niet huilen en weet je, niet praten over dingen die je dwars zitten. Dus het heeft heel lang geduurd voordat ik, zeg maar, en nog steeds zegt ze af en toe van, ja, ik merk dat er iets is, maar je opent het niet. Weet je uit het niet. En ik zit dan een beetje in een dilemma, want het is niet dat ik het niet wil uiten, maar voor mijn gevoel heb ik zoiets van, weet je, komt wel goed. Terwijl eigenlijk weet ik dat zeker als we het hebben over mental health, is het gewoon goed om over bepaalde dingen te kunnen praten. Het geeft ook ruimte, zeg maar. Ja, ik weet dat die ruimte er is, ik moet hem alleen nemen. Okay. Dus zo kijk ik ernaar, maar ik merk wel vooral naar mijn dochters toe, dat ik niet meer, dat ik niet bang ben om te laten zien van, oh, iets zit me dwars, of... Maar je dochters toe ook niet, zeg maar? Nee, ja, vooral voor hun benefit. Voor hun benefit ook. Wat geeft het ze dan op het moment dat ze je zo zien? Omdat ik wil... Laat me het zo zeggen, ik kijk naar de relatie van mij en Rachel en ik ben me bewust van de impact die het heeft hoe mijn dochters later kijken naar hun relatie. Ik ben me daar heel erg bewust van. Dus hoe ik me gedraag, hoe ik ben tegenover hun moeder, hoe ik ben tegenover hun, tegenover de kids, ben ik me heel erg bewust van oh, dit is het beeld wat zij opgroeien en ik wil ook dat ze dit als standaard hebben. So, like, this is the standard what you need in a relationship. Weet je, en niet met minder dan dat genoegen nemen. En dat heeft ermee te maken, want je kent het zelf ook. Je ziet heel vaak mensen groeien op in een gebroken relatie en die hebben een bepaald beeld van, oh, dit is hoe normaal een relatie zou moeten zijn. Als de ouders continu bijvoorbeeld schreeuwen tegen elkaar, dat kind groeit op van, oké, dit is blijkbaar normaal, dit is hoe het hoort, dit is normaal in een relatie. En dat wil ik niet. Weet je, dus dan moet ik beginnen met die standaard. Is dat makkelijk? Nee, het is niet makkelijk, maar het is wel een soort van responsibility wat ik voel. Maar zelfs in het proces daarnaartoe zullen ze nog steeds zien en blijkbaar ook herkenning hebben bij, oké, het is misschien niet altijd zoals het moet zijn, maar er is elke keer wel weer een poging daartoe. Ik denk dat dat ook iets zegt, weet je wel, van oké, we geven het niet op, want daar moeten we uiteindelijk naartoe. Absoluut, absoluut. Het is ook een heel proces en je bent ook nooit klaar. Maar dat is met alles in het leven. Er is altijd ruimte om te groeien. Er is altijd ruimte om te groeien, ja zeker. Want als ik jou die vraag zou mogen stellen, er zijn natuurlijk ook mannen die kijken. Welke tips zou je ze kunnen geven van, hey, ik merk dat het mij ook een beetje, dat het me lastig afgaat om elkaar erop te stellen. Wat zou ik kunnen leren van DSO? Dus vanuit dat idee. Mogelijk red je via die camera's nu huwelijken hier en daar. Als het gaat om, wat bedoel je dan? Dus om als man ergens je kwetsbaarheid te kunnen laten zien. Met het doel om uiteindelijk je dochters en ook je partner beter te kunnen geven wat ze willen of nodig hebben. Je komt wel met die lastige vragen, bro. Het is een... Ik hoor het jou zeggen en ik denk, jij hebt hier wel... Ik wil weten hoe jij dat gedaan hebt, want... Ik weet zeker dat er mannen zullen zijn die zeggen van, hey, ik weet dat ik het voel, ik weet dat ik het tegenhoud, maar wat kan ik nou eigenlijk doen om een stap te maken zodat ik meer dan... Ik denk dat de stap maken is misschien niet het meest moeilijke. Het moeilijkste denk ik is de juiste balans vinden. Tussen, weet je, wanneer kan ik bijvoorbeeld bepaalde emoties of zo laten zien en wanneer overschrijd ik een bepaalde grens waardoor ik me niet meer... Want... Als er één ding is waar ik wel naar kijk, is als we het hebben over de huidige nieuwe generatie, hoe ze opgroeien, dan zie ik een aantal dingen en ik weet niet hoe streng jullie daarin zijn met dat soort meningen uiten, maar ik vind dat we op bepaalde gebieden zijn we heel erg soft aan het worden en ook te makkelijk. Dus dat, aan de andere kant vind ik ook dat bepaalde openheid goed is.
En voor mij als man zijn, en ik heb dochters, maar ik heb ook een zoontje, ik moet daar een voorbeeld aan geven van, oké, laten we even wat de media zegt, hè, want je ziet artikels voorbij vliegen van een echte man doet dit of een echte man doet dat. Laat dat even los, weet je, laat dat even los. Gewoon, wat betekent het voor jou? Dus ja, je bent die beschermerrol in je gezin. Dat heb je absoluut. Je bent die rots. Je bent diegene waar mensen op kunnen steunen. Als er iets kapot of gefixt moet worden, vind ik. Weet je, gisteren nog, dacht, papa kan je komen, ik moet wel, maar mijn fiets, mijn stuur is helemaal... Weet je, die rol, vind ik, ja, hoort absoluut. En daarnaast de moderne man, die balans, probeer ik ook te vinden. Dus ik ben degene bijvoorbeeld die het meest kookt thuis. Vind ik ook gewoon hartstikke leuk. Gewoon lekker. Niet van dat traditionele van... Geen kachupi. Nee, ik bedoel niet de traditionele rollen. Nee, ik kook wel traditionele gerechten, absoluut. Ik ga liggen, jij kookt. Ja, van die super traditionele rollen ben ik ook geen voorstander van. En dus die balans moet ik ook zien te vinden. Dan moet ik de balans zien te vinden tussen... Oké, ik ervaar bepaalde dingen. Dat wil ik best delen. Maar aan de andere kant wil ik ook die positieve guy zijn die gewoon altijd, weet je, die rots in de branding is. Van, ook al ziet het er slecht uit, ik wil nog steeds laten zien van, oké, het is stabiel, het gezin is stabiel, alles is stabiel, papa is stabiel, dus we gaan ervoor. Dus en dat balans vinden, want jij zei, hoe maak je die eerste stap? Ik denk dat het balans vinden tussen al die verschillende rollen en petten die je moet hebben, als man zijnde, zeker een man in de huidige tijd, dat is misschien de meest uitdagende. En het beste advies wat ik daarin zou kunnen geven is van niet te extreem van het ene in het ander gaan. Weet je? Ontwikkel jezelf gewoon daarin. Begin met, er zijn de laatste tijd heel veel mooie concepten als ik zie, weet je, over een soort van mannengroepen, mannen die bij elkaar komen en inderdaad met dit soort dingen met elkaar bespreken. Maar hey, hoe ga jij daar om? Ik merk ook dat binnen mijn vriendengroep dat het nu de laatste tijd wat makkelijker gaat als het gaat om vragen van advies van elkaar. Weet je, van mijn zoontje heeft laatst dat en dat gedaan, weet je. Heb jij dat wel eens meegemaakt met jouw kinderen? En hoe, weet je, gewoon erover praten alleen al maakt een wereld van verschil. Want dat het wat vrijheid geeft. Dat is wat een stukje vrijheid en niet meer de generatie, zeg maar, voor ons die het idee had van, je moet alles al weten. En daar dus heel veel fouten heeft gemaakt in hun opvoeding ook. Ik voel dat daar ook een soort van druk dan op zit. Van ik ben man, dus ik moet het weten en als ik het niet goed doe, maar die pressure is er soms. Ja. Ook al leggen we het onszelf op. Soms is het is niet altijd een externe pressure. Soms leggen we het pressure onszelf. Maar niet te doen dit. Let's try. En dus daar je weg in vinden. Maar dus inderdaad praten. Je hebt ontzettend veel informatie daarover. Een van de dingen waarvan ik bijvoorbeeld niet bewust door had dat ik dat fout deed, was een van mijn dochters. Ze was altijd heel erg teruggetrokken, weet je, heel stil. En dan kwamen we ergens en dan, je weet, wij zijn vanuit de cultuur van groeten toch? En zij was bang om mensen te groeten. En dan, de twee fouten die ik maakte was één, ik pushte haar van je moet groeten, want dat is cultuur. Hè? Je komt binnen, familie allemaal, je moet groeten. Dat is één fout wat ik maakte. De tweede fout die ik maakte is, als ze dat niet deed, dan zei ik altijd, ze is een beetje verlegen, Weet je, ook als we ergens kwamen. Zonder door te hebben dat ik daarmee haar een label geef. En dat voor haar zoiets is, nou, papa zegt ik ben verlegen, ik ben rustig, dus dit is mijn identiteit nu. Terwijl dat is eigenlijk helemaal niet de juiste manier. Maar daar ben ik achter gekomen omdat ik toevallig daar een artikel over las, over ouders die inderdaad dat doen. Yeah. En dacht ik van, dat was ik. Weet je? En dan het inzicht hebben en de kwetsbaarheid richting mezelf van, misschien deed ik dat niet goed, ik moet dat aanpassen. En zo zijn er meerdere dingetjes hoor. Hoe heb je dat aangepast? Ik ben daar wel heel benieuwd naar. Hoe heb je dat? In plaats van ze is verlegen, wat is dan de aanpassing die je moet... Ten eerste, het is een proces. Weet je, een kind dwingen om te groeten, ik snap dat dat netjes is. Maar als zij niet de reden daarachter begrijpen, we hebben nooit dat gesprek gehad van even zitten, wat doet het met je als we ergens komen en je moet mensen gaan groeten. Als je dat gesprek overslaat, dan ben je dus iemand aan het pushen en dat creëert alleen maar een grotere barrière. Dus het aanpassen daarvan was inderdaad gewoon af en toe even zitten en gewoon vragen van, weet je, waarom is dat? Maar snap je dat, weet je, wij doen dat, is netjes en beleefd, blablabla. Gewoon een echte gesprek voeren. En toen, want ze was nog heel jong toen, en toen heb ik haar een steen gegeven.
En hij zegt van, deze steen die heeft een soort van speciale power. En als je die nou gewoon bij je hebt, weet je, al die angst voor afwijzing, want dat is vaak de reden waarom ze dan een soort van verlegen. Ik zeg, dan ben je gewoon, voel je echt die energy, bla bla bla. Dus ik gaf haar die steen. En zij weet ook wel ergens van, oké, papa vertelt een bullshit verhaal. Dat weet ze ergens wel. Maar toch dat placebo effect. Ja. En ze heeft die steen nog steeds. Ik bedoel, we hebben het over, 10 jaar geleden dat ik dat aan haar heb gegeven. En ze heeft dat nog steeds. En niet meer in die zin van dat ze het gebruikt. En ze weet ook wel van, het is gewoon het is wel een mooie steen. Maar het heeft geen speciale kracht of zo. Maar het heeft haar toen wel geholpen in dat proces. En nu, als we ergens komen, zijn ze de eerste die zeg maar, hey, alles goed, bla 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 bla. In plaats van dat ik haar zou dwingen, blijven dat is dwingen. Wel mooi, ik vind het wel mooi dat je het zo zegt, ja. Ja, maar zo zijn er heel veel dingen waarvan je soms denkt dat je het goed doet. En dan... Nee, maar je moet wel reflectief kunnen blijven, weet je wel. En als je dan dat kan, dan kan je er ook van leren en dan kan je dus je dochter in dit geval helpen. En je hebt er ook heel mooi houvast gegeven. Dat was... Ja. En ik vind het ook iets moois. Ik wil binnenkort een aflevering van Vaderdag doen. Ik wil je bij deze alvast uitnodigen ervoor. En dan ga ik Otwin er ook bij vragen. Die was een tijdje terug hier. En ik denk dat jullie zijn allebei vader en ik heb jullie mooie dingen horen vertellen. Ik ben heel benieuwd welke dynamieken we dan hier kunnen produceren. Dus bij deze binnenkort, kijk er naar uit. De Tori Taki aflevering over Vaderdag. En dan ga ik deze 2 geweldige mannen weer voor jullie samenbrengen. Dus heel bedankt vandaag voor je komst. En tot gauw. En ik hoop dat dit weer een heel leuk extraatje is voor alle mensen die je hebben gezien bij de aflevering van Date on Stage. Hebben we het over alles gehad, behalve dat? Ja toch, lekker, we gaan door. Nee, want, jeetje, dan ben ik wel verplicht natuurlijk om wat te vertellen. Mag ik dit wel of niet vertellen? Er zijn dingen die ik niet mag vertellen, want ik heb natuurlijk iets getekend. En misschien zeg ik eigenlijk al te veel. Laten we het erop houden dat wij zeg maar een klik leek te hebben, maar dat we toen we zeg maar weggingen uit dat restaurant waar we dus een cocktail hadden gedronken en ook nummers hadden uitgewisseld. Het bleek heel erg moeilijk om een afspraak te plannen. Dan stond er wat, dan ging het niet door. En daartussen hadden we ook heel weinig contact. Dus we hebben eigenlijk min of meer al zoiets van, volgens mij is dit het niet. En zij heeft dat toen ook uitgesproken en ik heb gezegd van ik hoor wat je zegt en ik heb eigenlijk hetzelfde. Dus volgens mij doen we er goed aan om het er dan bij te laten. Dus soms is het zoals het is en niet heel spannend verder meer. Maar ik weet wel dat ik ook heel veel reacties heb gekregen en om heel eerlijk te zijn probeer ik zo min mogelijk aandacht daaraan te schenken. Omdat ik heb het gedaan, maar ik heb wel zoiets van ik hoop niet dat het heel groot of heel bekend wordt, want ik vond het een beetje ongemakkelijk om, my girl, of nee, die andere, van waar ik door die andere jongen eigenlijk in werd meegesleept. Het verhaal van de parenclubs, zeg maar. Dus ik had zoiets van, nee, dit is niet de uitwerking die ik hoopte dat het zou hebben. Dus ik probeer daar zo een beetje vandaan te blijven. Nee, maar je maakte een positieve indruk. Dat zei ik toen ook al tegen je. Zeker in vergelijking met die andere guy. En dat is niet om te shamen of wat dan ook, maar het ging op een gegeven moment een hele rare kant op. Positieve indruk en ook vanuit het publiek waar wij zaten. Ik merkte gewoon dat iedereen was zoiets had van Pascal is echt een toffe guy. Zo'n lieve guy, zo'n lieve guy. En ik hoorde dat om me heen en ik had zoiets van, ik ken hem, hè, dat is Mattie voor mij. Ik ken hem, dat is een vriend van mij. Maar het programma zelf, het concept, krijgt volgens mij best wel veel love. En ik hoor best wel veel mensen die zo zeggen, leuk programma, het is weer eens wat anders. Een nieuw soort van dating. Dus je hebt bijgedragen aan iets positiefs. Laten we het zo Dank je wel. Daar ben je ook heel goed in om dat positief weer te kaderen. En ik ben ook blij dat te horen, want dat geeft me wel wat meer release. En relief zelfs. En ik ben denk ik ook wel met je eens. Het is inderdaad een verfrissend programma. Ik denk dat mijn plek daarin misschien een beetje dat ik denk van I don't know yet. Maar dat kan ook komen omdat het om mij gaat. Maar ik heb inderdaad ook andere afleveringen bekeken. En ik moet zeggen het heeft wel wat fris. En het heeft ook wel een fijne vibe over het algemeen. Maar je moet soms geluk hebben met de types die er zitten. En er zitten ook af en toe momenten in waar we allemaal voor kijken natuurlijk. Die shockmomenten. Dat je denkt, what? Weet je? Wat zegt die nou? En dat is ook een leuk aspect, zeg maar, om te hebben in een programma. Ja. Dus, de shocking soms zegt iemand iets en dan denk je, what?
Er zaten er wel een paar tussen, ja. Er zaten er een paar tussen dat je denkt van oké, ja. Ja, En maar dat ja, je weet hoe televisie werkt. Je weet van, oké, dat betekent dus dat er dus ook iets in moet zitten waardoor men gaat zeggen, oh, maar ik wil kijken, ik wil weten wat er dan uiteindelijk uitkomt. Zo. Tuurlijk, dat zie je ook in de trailers. Ze knippen net die stukjes eruit dat je denkt van, wat? En dan ga je kijken en dan blijkt het wel mee te vallen. Een beetje clickbait, maar dan in trailervorm. Hoort erbij, dat hoort er inderdaad bij. Dan ga ik gewoon mee in wat jij zei over de positieve framing van hey, je hebt iets bijgedragen. En superleuk ook, bedankt voor de love dan bij deze. Dat er ook andere dingen gezegd zijn. Dus thanks daarvoor nogmaals. Wij zien elkaar gauw. En ik hoop jullie ook heel snel weer te zien bij de volgende Toritaki. Veel lobby! Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar die man niet veilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.